Bom dia. Deus bendicionamos ricamente. Nós estamos falando de dois intentos. Nós não tem gente não que aqui que significa give up. Assim não tá Deus bendicionamos ricamente. Mas nem começar a orar e pisando porque a está nos dia. A um dia que a e a mim tem riba nos lepnos. Saliva profunda nos coração para nos declarar que a está nos dia. Um dia de bendição, um dia de costa novo, um costa diferente, cambio não também bini, transformação profunda também toma lugar de como só amigo bota quer. E se bota quer e bota declarar e decretar, lobo mire sosso de conforme a vontade de Deus. E a minha subida. Assim não estava me ainda me que discordava que botar mulher of gente hamber bendição. Corre share, bom programa é diferente, um programa para bo e cubo. Share, algum outro ainda saco nós está online, chis um rato chiquito assim aqui, um rato chiquito para sombra, me que compartilhar algo cubo. Se bo não tem nada de raci, já vierne que já sabe que marduga, for de dia, mitad de Jesus já vierne, for de 10 horas da noite, já na minha assim, mitad de 10 já sabra, bota masco bombini, aí na zuta merla, me diz do nabi esse aí promete, já nós também dele que me que compartilhar. Mita evita cada de você aqui na Holanda, na Zotamer, bota cerca, bota auto, bota corriega, bota evita 2, 3 anos, binco né? Me que bisabo, oração de madrugada, saco de terra, não. Oração de madrugada, não move algo, que abo tem uma necessidade, que mais dia bota bisa, hey, lo me que reunir den união com romana, com outro não, para nós ora, para nós boga, a me te evitabo, para já viernes aqui 25 de setembro, já sabe aqui 26 de setembro. A bota bem cerca nós aqui na Ministério Word and Prayer Prophetic Ministry aqui na Kerkenbos 28 de Zoetermeer. Me repetir Kerkenbos 28 de nós lo também tem 2 à noite que nós a título met ons thema dat terug naar het geheime plaats van God. Assim assim, abot um orador, boque, intercedor, botingana de reunir com outro dan personal, para que oração de madrugada bota mais que bombini. Já viernes, 25 de setembro, nós está guardado fora de mitad de Jesus e bota mais que bombini, para que Jesus não pontual e programa tá começar até que 2 horas de madrugada. Lo tem diferente homem e mulher de Deus que lo declara e proclamar, que lo também está presente para ministrar e também nos grupos God Diamonds lo tem presente para ministrar poderosamente com dança não profético. Passou a noite na kita noite na caminho de candela e zeta lo waru dela mas e candela lo waru sende se abo que waru contagiar se abo te sunco te bisa hey me quer reunir corda bota diz mel bo mes riba 06 85 33 5485 me te repetir 06 85 33 5485 do nome bo number bo fam e bo número de telefone para me por poner tema para só também tem lugar até com máximo 35 gente assim não tá ceia na tempo que bo ameldem para não queda fora. E nada mais que nada menos, dia 27 de 2 horas para 5 horas, se você não tem serviço de casa, bota mais que bom vir cerca de nós, porque é dia aqui, nós lo clausurar nosso programa, junto com o Prophet Chris Humble, que é host de nossa casa, e nós também temos invitado, que é evangelista Alfred Ascension. Assim está, dia 27 de setembro, corda 35 lugar nós temos, assim está, ceia na tempo que você anmelde, me vou repetir no meu telefone, 06 8533 5485. Ceia na tempo, número fam, telefone, número de telefone, para se nós saber quem você está, quanto você vem, e nós podemos saber se ainda tem lugar ou não tem lugar. Pero, minha invitação tá é a noite na de oração. Mi não sa kwate muenang, mi não sa kwate amunan, ku gusta ora, ku ta muenang, ku homo ku bisa, hey, mi ta boga do den oração. É a noite na que a mi que invitavo. No queda casa, você ora, você, maneba acostumbrar. Se bopo chega, aí nas outras mer, seja bom bini. A mi pastor Franz Lisa, o profeta Chris Humble, tá guardado com manang abrir. E dosa noite na que pa junto, nós ban cerca nos tata de câmara de secrecia. Passou chega tempo para man back de câmara de secrecia. Então, agora aquilo que eu me compartilhei dentro do artigo cubo, me não é para papel largo cubo me hinta aqui, pero bom programa de diferença, um programa para o cubo, cubo servidora Francelisa Anderson, a bini para te recordar isso aqui, a orador,
abo que tem dia nanta hora, abo que tem lunas nanta hora, semana nanta hora, lunas nanta hora, anos nanta hora. Aí chega tempo para abo tomar uma decisão. Kiko te cosco ta para de mi caminha. Kiko te cosco ta pone com ainda, mi não mira resultado. Mi não sabe que tá, pero mi que bisabo pira mue of homem, o saki que significa perseverança. Para sombra oração tem necessidade de perseverança. Nós temos que bambira e homem mue não que tá decidido. O tanto mi não mira, mi não por stop. Tanto mi não mira, mi não por fatiga. Tanto mi não mira, mi não por decidir que mi tá stop. Hey, você sabe, abo que sakita ni fica word bautizar com dom nan dilenga. Caminho na bisabo dia, stop. Caminho na bisabo dia, babo stem. Caminho na bisabo não assim, awe mi que motivado, awe mi que encorajado, awe mi que bisabo que dengue dom dilenga nai, tem poder e uma autoridade para crer abo up. Mas é caminho que Deus que vai usar maravilhosamente, poderosamente, para mira só. Diz para encorajar o bisabo essa aqui. Você sabe menina. Mas para que tu ayer nós tivemos a noite de oração, aí na nossa também, então nós topa par de temas para nós tá bezig com baiendo ding nós maneira nós ia terug naar het geheime plaats van gebed. Então para preparar nós mesmos para começar aqui, nós toca par de pontos com apone mim mesmo para que tu pense me de nome, tenho que suburar tu compartilhar, sabe tem hora botar um cospo, tenho que ter para você, vou tenho que compartilhar, mas tu ende que também que entender, que tem necessidade de entender palavra que é me inte, abo que tu tem necessidade que mas diz bem para encorajar, mas diz para bem bisabo botar ou um homem bendicionar, mas diz bem acordar com awe tá su dia para abo oportunamente que o pós-porta 13 aqui não landa foral onde que vou botar riba mundo aqui que o porta 13 não permite não descurachabo lanta riba saco de bomba se bisa aweta ami su dia aweta mi yunang su dia aweta mi casa su dia aweta mi trabalho su dia que tá declarar aweta bodia ei miro mamo mi que bisabo que coisa que tá de nos mão tá de nos boca nós tem que lanta me tá começar a declarar e decretar que tá aweta nos dia. E você sabe, para que tu com importante oração de perseverança tá. Então, se você para que tu boa resposta vai na coisa la bisa nós para nos orar sem stop. E de pray without stopping, dus não stop de hora. Então, quanto de nós ora nós temos oração, nós está stop de hora. Você não nós vai realizar nós mesmos. Então, era profeta bisa nós, então ela recordar nós. E de você não para que tu com gente que tá muslim tá ora 5 dias por dia conforme na costume e tradição. Quanto dia para dia abo como eu de Deus que você ama bom está tá hora para dia. Quanto dia bota conectar com botata celestial. Quanto dia bota de momento de abo com ne segundo dia. Of botar me mister de momento de tradição para você atata 2 horas me tem beriba miro dia. Atata 6 horas me tem beriba miro dia. Botim mister de momento de costume e tradição para bo mover. Botim mister de costume e tradição para bo por baile a presença de Deus. Abo me que motivado e corajado. Laga com amigo abo mulher e homem decidido que nós estamos não, em verdade, se imita suyo e Jesus abrindo um exemplo, compartilha intimidade constantemente, me também me sinto mulher ou homem de constantemente, me não polaga com circunstância nada que tá me feita constantemente de conexão com a tata celestial. Então, sei mas para que tu conheco mas que pari ponto mas que Jesus avisa nós para nós não stop de hora também avisa nós sossegar tanto tempo não receber bo dor braco ou pedir nós para pedir dor braco pero promete que dor braco bem já cansa promete que dor braco bem já fatiga promete que dor braco bem já bota bem também ai tá dura larga tá maneira Deus não contestar me tá maneira Deus não atender me luister não agora que com decidido amigo botar com decidido de ai nos breakthrough não está. Tem hora, tem costa nos que mira. Assim que magnetron sistema. Põe magnetron quantos minutos porque põe? 2, 3, 4. Depois 4, 3 minutos costa claro. E de nos vida com nós tá unan de Deus. E não papi nenhum momento de magnetron system. E não papi com nós de costa que também só de é segundo de magnetron. Então assim mesmo. Se Deus lo quer fazer algo de segundo de magnetron mesmo, nós não bendição para cada um de vocês liberdade. Trempan como aqui. Se Deus quer algo de magnetron necessita na não na amini abo, pero que conta para abo, que hubo de nos perseverança, com que hubo caminho de susto bisa horas sem stop. Conta que sei.
Mas pode para mim mesmo também consistência de hora largo de oração com Deus, eta trece conexão entre abo com Deus. Então, ora nós está rende na de consistência, bo para chegar na tem conexão com Deus. Ora nós está rende na de verdade compreender que significa me te drenta de mi camber, me te drenta de lugar e para mim com Deus tem conexão com outro, para mim por mira é o que Deus quer e por assim no momento adequado eta bisa a hora tá su hora. So ahorita nos dia, pero um dia que eta declarar e decretar. Para mim, como alanta, para donde tu honor e glória, pero a mim, como tenho que compreender também que nós estamos em linha com Deus, sua hora, Deus, seu tempo. Amém. Também, mas que para mim, esse rende consistente não tá cambia, nem mais que com essa situação tá. Que significa ser consistente? Bom, mesmo tu vendo que nem mais que como não tá mira ainda, com cerca e luz no final de eternal tá. Bom, não tá stop de querer, bom, não tá stop de confiar, bom, não tá stop de declarar, bom, não tá stop de querer pensa é lo que cuba mira acaba salir eternal. Bom, porta de eternal, su comienzo, com ainda é salida tá mostrava luz não pip klein assim aqui. Pero me que sabe pip klein se a boqueda como convicção cuba mira é luz caba. Significa cuba mira é salida de solução de situação caba. O abo tem que saque que significa me tem um eco tá consistente para me tá perseverar. Liba lo que Deus a primitimi. Liba lo que Deus avisa me tá sim, amém. Liba lo que Deus já a declarar que tá assim na tabaita de minha vida, riba minha vida. Me não sabe quem me que me papel e menta. Me não sabe quem me tem que compartilhar essa aqui. Cuba tem que llorar. Kubo tinko gatia, kubo tinko lastra, mi no sa quasi nambo que assim, ni quasi nambo tinko assim. Hasinan com convicção, pero não hasinan sali foi derrota, hasinan sali foi bo saco yabo te mue of a homem vitorioso. Também me que acordava com consistente tá rende não que não tá sacudi ora constante mostra outro mono tá sacudi ni kita fe bom lugar ora que constante hasta bini com notícia não contesta não que tá parse com epa não mono tá sacudi ni laga niuende se acabo foi lo que com bosaco bosa se Deus avisa a mim ni mais que mi wow não tá mira mi orelha não tá tendendo ainda me tá queda com mi convicção riba lo que Deus a mostrar mi não tá permitir nada sacudi me tá seguir para adiante, me tá seguir para adiante. Ei, a mim também que diz pisabo se boque impactar, botinco persistir. Se boque impactar, botinco persistir. Me não sabem que como que impactar, pero se bo não tomo eu fumamos que isso aqui significa persistir, bo por lubida compa impactar. Passo se demo mes vida, bo não sei que significa me tá persistir, te ora como logra. Então como que impactar bo vida para bo impactar outro subida. A mim que sabe, Deus se llama a mim e llama a abo, ela escolhe nós para nós estar homem e mulher autoridade para vai onde que nos vai e nos impactar e trazer cambio, trazer diferença, trazer algo que nunca na topa com ele. Pero se de mim mesma vida me não tem consistência, se de mim mesma vida me não tem muito a perseverar, como que vai e for não vai impactar. Ei, você a história de um rei de 8. História de um rei de 8, nós vamos conhecer ele. Vamos conhecer um rei de 8. Caminha com Elias, dariba é cero de Carmelo. Caminha com esta parte, esta bini, com a palavra para sombra, profeta na turta bini, então tempo tem um tempo de secura, tem um tempo duro de secura. Então não tem água nenhum caminho, não tem vaca, besta, tampouco não tem mais, de como a terra está passando de um tempo de secura. Então, com Elias dar profeta nan de Baal uit e nan de ku Ahab ku kosten dar nan uit para ku sendimento de poner ofrenda então para a situação por mostrar qual é Deus real. Passo nanta hora na Deus Baal, então esta hora é o único Deus verdadeiro que é Deus de Abraham, Jacob e Isaac. E agora nós vamos mirar Isaac com Deus está movendo de uma maneira sobrenatural dentro da história aqui. Pero lo que fascina me, ora me estava ler essa história aqui, não tá a história que a mina nos mira com eta pone, eta dag nang uit, é lo que aquela papa eta soso de. Pero é lo que tá seguir depois. É lo que tá seguir depois é me que vai com murato. Aí era de les, então, lo que a revelar na mim, esse é me que compartilhar cubo. Ora, boana ele rei nang 18. Michelesa for di
Me telesa fez 36. Já botar um yapa de é pro minha história, então eu botar 30 de história comigo que a impactar meu coração e era imitar me que chega espiritualmente. Na 36 da Bíblia aqui, a só de quando é hora de oferecer o sacrifício de à tarde, o profeta Elias a chega cerca e avisa: "O Senhor, é Deus de Awe, o Senhor, é Deus de Abraham, Isaac e Israel. Lá que conheci Awe, que tá abota Deus na Israel, e que a mim tá servido, e que mahasi tu recostam aqui conforme por palavra. Contesta-me, ó Senhor, contesta-me, para o pueblo aqui está. Perdão, kuta abo o Senhor ta Deus, e kuta abo a hasinan coração volve a trobe. E ora e candela de Senhor a cai, e aqui ma turcos. Renda queima, e palo, e pedra na e estof, e ela seca, e água que tava tatindem e roi. E ora inteiro pueblo atira na curpa a boca, na cara tede na suela, e na avisa, Senhor, é Deus, Senhor, eta Deus, Senhor, eta Deus. E ora Elias avisa nang, gara é profeta nang dibal, não laga ni uno de nang escapa. Assim na gara nang, e Elias arriba nang na roi de Kison e a mata nang aya nang. 41. Agora, Elias avisa a Acab, vai comer e bebe. A sombra tem sonido de um aguaceiro pisar. Mas Elias a subir vai na cabeça de Cero de Carmelo e a saca bom, tem na suela e a põe sua cara meio de sua rodinha. E ela avisa seu servido, subir vai a or, wak dem direção de la mão. Assim ela subir vai a wak e avisa, não tem nada. E 7 viaja Elias avisa, vai back. E a sosodeco é de 7 viaja. E a sosodeco é de 7 viaja. Ele avisa, mira, o núbia, mes chiquico man de gente, tá sali for de la mão. E Elias avisa, vai, avisa Acab, preparava o garoche e barra vai, para ir ao acero pisar, nostro babo. Assina a sosode. De rato de hora, chelo abira preto de núbia e viento e tabata de aguaceiro pisar e Acab a subir su garoche e a vai Jezreel. E a mão de Senhor tabata riba Elias e ela farra su rep e a core chega Jezreel promeco Acab. Kimi que bisabu, tá? Agora vamos que Deus acabou usando grandemente para manifestar e prometer milagre ou e prometer lo que capaz de declarar e decretar que sosso de. Pero ainda não estava claro. A sombra é homem de Deus aqui já escuta aguaceiro que estava vindo. De como ela impacta-me, estava para a sombra que no momento me vai mirar quando o de nós está ora. Nós está ora para certo coisa não. Pero que o homem de Deus que está lá me mira, que ela começa a orar para algo, quando ninguém gente não pode escutar o que Deus lá acaba escutar. É um homem que impacta-me que a história que, por motivo que momento me para quieto, que tem costa de alma espiritual, que Deus te laga você escuta, que está na caminha, pero que equipa você aqui que está persistência, que equipa você aqui que significa gente que aqui está ser consistente de lo que você escuta, e que tanto que não mire ele sosso de não pode lagar los, que tanto que não mire coisa que toma lugar, não pode decidir de vir a lomba bai, pero que você quis estar mulher consistente, homem consistente. Isso aqui está persistência. Mas ora me sa conta mira logra lo que comita paipe. Então, o que fascina-me de oração, de pida como lês aqui, tá com o homem de Deus aqui, tá mostrando-me que ela chega num caminho, que ela toma uma posição de oração, que tá bem em sua cabeça, meio de sua piana, e ela queda ora, ela queda pisa, ela queda declarar, ela queda decretar. Mas sombra tava de momento que terra tava de mester, de água, eta de mester
Digo, Dios cabe respaldar lo que Dios ha comenzado acaba. Dios ha comenzado door de algo que estaba sobrenatural, la permitisoso de. Entonces, el pueblo por venir back. Pero ahora que el pueblo viene back, Dios me se le acaba de sumergir. Dios me se le acaba de atender. Dios me se le acaba de derramar. Pero el momento ele escorre, é homem que seu coração escorre de em conexão com Deus. Para poder compreender que Deus está aqui para escuta espiritualmente que está na caminha. Ela tem algo que é só a permite de escuta feita leu. Então ela usa, ela manda sunco taba ta kune. E di kune subi bobai wak riba e direção de la man que ta abascucha. Bo amanda bai wakaba kiko eta. Bote sunco tá decidido de kiko kutinko bin kiko kutinko vai bosa kiko Deus a papia kuabo bosa quazonido Deus a lagabo escuta acaba bota queda confia Shonan tem algo de sonido tem algo se bom mire a história que tá papeteco de Shetebia. Então de Shetebia é homem de Deus também é bom ande também se ei, me tá mira um nubia chiquito sin aqui. Ei, não tá é chiquito ni grande tá conta. É palavra bisana bote sunco tá sim, amém. Quatro palavras que Deus assopla de emboído que tá só escuchele. Bo a persistir, bo a ser consistente para que a palavra que me que bisabo vai back de mo camber de oração. Me que consejabo vai back dentro campo de secrecia com botata celestial. Mas só tem costa que tá na só é que revelar. Tem costa que tá só é que papia não. E se le usa sunque que usa rondo tipo. Para lá não sale para bobi se le vai mira aqui com Deus a mostrar-me. Pero me que bisabo assim, e não lo bine que de 2 biasi, e não lo bine que de 3 biasi, e não lo bine que de 4 biasi, e não lo bine quizás que de 5 biasi, pero paz é de 6 bia pode ser bocilo 30, pode ser é de mire, ele é chiquito, maneira que abo, não mire, para Deus mostrar bem mais grande. Pero me que bisabo, awe, den é dia de awe. Nós temos que gente não consistente, God zegen. Deus que para nós gente não consistente, gente não persistente. Me não sa na quem me bem papia. Pero awe me que diz encorajado. Wat je situatie ook kan zijn. Wij moeten terug in de kamer van ons geheim met God. Wij moeten durven terug naar het geheime plaats van gebed. Ga terug naar het geheime plaats van gebed. Het is tijd dat je je vraagt. Vraag het aan de Heer. Vraag de Heer. Als jij nog niet gedood bent in de tongentaal. Vraag hem. Vader, hier ben ik. Ik wil geraakt worden. Ik wil het vuur van u ervaren. Ik wil uw olie, uw salving ervaren. Ik wil niet uit deze kamer gaan. Zolang ik die stem dat tot mij spreken moet niet heb gehoord. Elias 1 Koningen 18 vers 41 tot... even kijken, 46. Waar ik jou wil mee bemoedigen. Er is een geluid. Er is een geluid dat alleen jij zal horen. Elias hoorde, hij alleen hoorde dat geluid op die berg. Er was niemand anders die dat geluid hoorde. Hij heeft het gehoord omdat hij in connectie was met God. Vandaag wil ik je bemoedigen. Ga in dat geheime plaats. Connect yourself with God. Only God can answer you the truth answers. We have to have connection. We have to be connected with God. We moeten in contact zijn met God. Want daar gaat het om. Vandaag ben ik je komen bemoedigen. Ik ben je komen aanmoedigen. Als je moe bent geworden. Niet. Hey, Elias is een man die ons heeft laten zien wat het betekent om door te zetten, om vastberaden te zijn, om niet een opgever te zijn. Ook al zie je het niet, jij moet weten, wat heeft God tot mij gesproken? Ik herhaal hier. Hier geeft het woord ons heel duidelijk aan. Hij was daar. Hij hoorde iets. Hij hoorde het geluid van wat er komen ging. Velen zullen met jou zijn, maar niet allen zullen wat God jou laat horen. En jij moet begrijpen dat wanneer jij intimiteit hebt met God, doordat jij niet een bidder bent van tradities en systemen, weet je dat je vanuit een traditie in gebed gaat, of vanuit het is een must. Nee, omdat je hebt begrepen wat het betekent om in
in connection te zijn met je hemelse Vader. Ik ga jou vertellen, er zijn dingen die hij tot jou zal spreken. Dat een ander het niet hoort. Dat een ander niet heeft gehoord. Maar jij hebt de voorrecht om het te mogen horen. Blijf doorzetten in gebed. Elias laat ons hier zien. Hij ging hurken. In de hurking heeft hij zijn hoofd tussen zijn benen gestopt. En hij is blijven bidden. Hey, wat voor positie is dat? Die positie is ora. Het was een positie van dat hij zei, ook al doet mijn hele lichaam pijn, maar ik weet dat als hij me iets heeft laten horen, zolang ik het niet zie, is omdat ik moet doorzetten. Er zijn dingen die jij al hebt gehoord, want ze zijn gesproken tot jou. Maar je hebt Kees, Jan, Piet, Klaas, pastors, prophets, apostels, weet ik wie, om je heen. Wil jou iets anders laten influisteren. Kapashabou. Kom op, kies ervoor. Bloed van Jezus. Ik wil horen wat hij tot mij spreekt. Ik wil horen wat hij mij laat horen. Want ondanks wat hij nog niet zag, hij stuurde mensen, luister even, ja. Hij stuurde die man om te gaan kijken. 1 Koningen 18 vers 41 tot 46 voor degenen die nu pas binnenkomen. Hij stuurde die man niet 1 keer, niet 2 keer, tot 7 keer toe voordat die man tot hem zei, ik zie een kleine wolkje. Die man kwam hem niet zeggen, atanubje die awasero, het is een donker. Nee, hij kwam hem zeggen, ik zie een kleine wolkje. Ik wil jou zeggen, ook al hoor jij het en je stuurt iemand uit om te gaan zien wat ze horen. Er is in dat kleine wolkje die zij hebben gezien, dat grote geluid die jij al hebt mogen horen. 7 keer daarvoor al zag jij al in je oor. Er is iets in het geluid. Er is iets in je oor dat het tijd is dat wij gaan bidden. We zeggen, Heere God, open mijn oor, mijn geestelijke gehoor. Want ik wil u kunnen horen. Ik wil kunnen horen dat wat u mij wil openbaren. Er zijn dingen die God ons wil openbaren. En de tijd is aangebroken dat wij in dat geheime plaats van gebed gaan. En we zeggen, Heer, hier ben ik. Ik weet niet welke positie jij moet innemen. Maar dit is jouw tijd. Jouw tijd gaat terug in jouw geheime plaats van gebed. Maak je niet druk. Zeg, je moet dit, je moet dat. Nee, ik moet in connection zijn with God. Dat tempo. Het is de tijd dat we in contact zijn met God. Het is ons tijd. Elias ging door een tijd heen dat ik jullie vertellen kan. We weten daarna wat er gebeurt. Dan denkt hij dat hij de enige profeet is die blijft leven. Dus hij gaat ook door zijn proces. Mannen en vrouwen Gods, wij gaan door onze proces. Iedereen heeft hun proces. Maar dat neemt niet af. Dat neemt niet af dat God jou laat horen. Wees vastberaden. Niet op te staan. Wees vastberaden. Niet daarvan dan af te wijken. Tot wanneer je het niet ziet gebeuren. Tot wanneer je het niet ziet kristalliseren. Tot wanneer je niet ziet dat het ja en amen is. Stop die laga promeku e ora sosode. No keha, ja dankie. Stop met klagen. Laten we hem blijven bedanken. In het midden van wat we niet zien. Blijf hem danken. Blijf hem danken. Ik heb geschreven. E presenza di Dios tabini ding e camber di secrecia. De aanwezigheid van God komt in onze kamer van de geheime plaats. 10 oren nos mis ter sakompa aparta nos mis. Het is de tijd dat een ieder van ons te weten komt. Wanneer zijn de tijden dat wij onszelf apart moeten houden? Wanneer is de tijd dat jij alleen met God in eenheid moet zijn? Wanneer is de tijd dat jij alleen Gods aanwezigheid moet zoeken? Ja, het is goed om samen te komen. Maar er zijn ook momenten dat God wil dat jij en hem eenheid. Hij wil die connection. Het is niet zo, het kan niet zo zijn dat jij alleen gaat wanneer mensen samenkomen. Dan weet je te bidden. Want dan kan iedereen je zien. Die fariseeën en die Sadduceeën en de schriftgeleerden. Wanneer iedereen me ziet. En hoe zit het? Waar niemand jou ziet. Vandaag ben ik met jou ook daarover komen spreken. Deze man op die berg wist niemand dat hij daar was. Hij zei tegen koning Akab, ga maar eten.
Hey, soms moet je anderen zeggen, ga maar eten. Soms moet je anderen zeggen, ga maar doen wat je wil doen. Want ik kan nog niet eten. Jij weet dat je nog... Jij weet waarom je vast. Jij weet waarom de tijd niet is aangebroken dat jij jezelf gaat voeden met het natuurlijke voeding. Maar dat je jezelf gaat voeden met het geestelijke voeding. Want jij weet wat komen gaat. Want hij heeft het jou al laten horen. Ik wil jou vandaag bemoedigen. Dat het is tijd dat we kiezen om als de arend. We moeten willen als arend in beweging gaan. Het is tijd dat jij kiest. Ik ga in mijn geheime plaats. Ik ga in die geheime... Ik verklaar en ik verklaar over ons levens vandaag. Dat wij als arend zullen zijn. Wanneer we in die kamer gaan. In die kamer van ik en mijn papa. Jij en jouw papa. Ik weet niet hoe jij hem noemt. Hij is mijn papa. Ik weet niet van jou. Hey, he is my father. I don't know about you, but he is my father. He is Jehovah. You know his names. Just call him by his name. The name that he will put in your heart to speak to him on that day when you go in that secret room of prayer. Just go in it and come, woman of God, come on, man of God, and speak to your father. I'm going to tell you something. I declare and I proclaim. Mita proclama e declara. Hey, bosan pa declarar no riba mi ku inglês tá bem back perfecto riba mi lep nang. Pero ku nos lo ta maneira águila, agora bota pula alto. Ei, mi que bisabo, mas que qua outro parabini para atacar, posso não saco um águila, não tem que ataque de para trás de sua garganta. Passo por cima me ataque dentro de lante, não tá perto. Caramba, papa. Botin ataque não que tá biriba trás tipo bolomba nan tinku bini. Tinha ataque na hora nanta binda trás tipo bolomba nan tinku soso de. Passo se botar yunaco é glória de Deus aqui nenhum ataque não pode binda embocada. Passo se botar águila maneira Deus aí amabo e posicionamos para botar por me que chega e abo saque tá viniendo. Mas se me declarar e decretar que cada ataque que tá vai bini riba bobida e para nangu que bini para atacar para trás da bolomba e lobo subir em altura. E lobo no permite e ataque com nambin kune bentava bom, pero e ori lobo abre boala, ando pula bem mais alto que tá possível. Mas ora que você sigue perseverar e pula bem mais alto que tá possível. Me que sabe que tá tem altura na abo se conseguir a roceia, pero outro para e não conseguir a roceia. Su roceia tá acaba, andora su roceia acaba e tá muri de laira e não pa sombra ba bringa bo peleia, pero passou botava tá saque que tá persistindo em bula. Ando recordava mes quem botar chamada em glória aqui. Botei chamada para águila, que lobo bula vai den laira. Lobo bula bij de altura. Je zal in het allerhoogste niveau blijven doorvliegen. En wanneer je daarboven bent, al die vogel, welke vogel het ook is, die op dat moment je op je achterrug wou aanvallen om jouw veren uit je te trekken. Jij zal weten wie jij bent. En ik verklaar over je leven dat jij zal weten om een arend te zijn. Een arend die weet welke positie zij moeten innemen wanneer ze aangevallen worden. En wanneer je aangevallen wordt in je achterrug, je zal weten te vliegen. Vlieg zo hoog je kan. Want alleen jij bent de vogel die zo hoog mogelijk vliegen kan. Jij kan hoger vliegen dan alle andere vogels. Dus in de naam van Jezus Christus. Wij zullen daarop vliegen. En ik zal je zeggen. Jij hebt niet gevochten. Je hebt geweten wat het betekent. 1. Connectie te zijn met je hemelse vader. 2. Wat het betekent vastberaden te zijn. Ik ga door. En wanneer je daarboven bent. In het allerhoogste gedeelte. Die andere zal vallen. Die andere zal doodvallen. Weet je waarom? Omdat hij niet kan ademen op die niveau dat jij wel kan komen. Omdat hij niet door kan vechten met jou op die niveau waar jij wel kan komen. Daar waar jij toegestaan bent. Zijn er weinig die mee kunnen gaan. Het moet een arend net zoals jou zijn om op dezelfde niveau met jou te kunnen komen. Ik verklaar dat jij die visie zou kunnen aanvaren. Die visie zou kunnen zien. Dat wanneer de situatie zich aanbreekt in jouw leven, jij als die arend, je blijft vliegen. Geef niet op. Kijk voor je. Blijf omhoog kijken. En vlieg zo hoog je kan. Het is tijd om het te laten vloeien. Want ze moeten weten wie jij dient. 2. Ik verklaar over je leven
Dat je net als deze arend kan zijn. Dat ook al ben je vandaag in Ottoland. Bij deze koeiengeur en schapengeur. Hey, we hebben zelfs een beetje zon vandaag in Ottoland. Maar ook al ben jij hier. Hij zal jou die zicht geven. Dat je kan zien wat er in Amsterdam gebeurt. Dat je kan zien wat in Aruba gebeurt. Dat je kan zien wat in Bonaire gebeurt. Dat je kan zien waar het ook aan het gebeuren is. Dat je die ogen zal hebben als die arend. Dat jij wanneer je in dat gebedkamer gaat. Dat je die zalving zal mogen krijgen. Dat je dat mag zien. Ik spreek uit dat jij ogen zal krijgen als een arend. Dat jij niet daar hoeft te zijn om het te zien. Maar dat daar waar jij bent. Dat jij die ogen zal hebben als die arend. En dat je het kan zien. Ekata. Lehabri bewowo. Mitapidie de nommer. Is het bewowo spiritual. Bewowo dat toelok. Ik ting die mira. Het is tijd dat we kunnen zien. Karababababa. Je moet niet vergeten. Ze kunnen goed horen. En ze kunnen goed zien. Oh kababababa. En ten derde, ik vraag de Heer. Oh Ramakanta Rababa. Ik vraag de Heer om jou, net als die arend, die zicht te geven. Dat je kan scannen. Arend vliegt boven, hè. Hij scant in de water, in het diepste van de water, waar zijn eten is. Wij moeten in gaan zien, mensen. I am blessed. I hope you are blessed too. But I'm blessed with this information. Die arend vliegt zo hoog als die vliegt. Mensen, hij kan scannen. Door de bossen heen, door de bomen heen, door het water heen. Ik spreek uit dat wij vrouwen en mannen zullen zijn. Dat zullen kunnen scannen, net als de arend. Dat we onze ogen zo scherp zullen zijn. Dat we gaan scannen, scan. Hij weet precies hoe hij duikt. En pakt zijn voeding en gaat weer omhoog. Scannen. We zullen scannen. We gaan niet meer zomaar overal met onze voeten omlaag. Met je piek omlaag. We willen scannen. We gaan scannen, mensen. We spreken uit dat we de ogen van de arend zullen hebben. Omdat we in deze kamer, we gaan terug naar de geheime plaats van gebed. We gaan zoeken wat het betekent om consistency in prayer. Niet 12 uur, 3 uur, na 3 uur komt 6 uur, 9 uur. Nee. Consistent. Ik weet niet, je loopt ergens, je ziet, oh Vader, ik dank u voor deze man, Vader, dat u hem zegent. Dat u hem aanraakt. Vader, dat u de engelen tot zijn beschikking heeft gesteld. Dat ze zullen uitkomen om dat te doen wat u erakata. Je loopt ergens langs, er is iemand dat je ziet, dat is niet helemaal wel. Je begint te bidden. Consistency. Jezus zei, bid zonder te stoppen. Bid zonder op te houden. Daarom vraag ik jullie vandaag, wees vastberaden. Ik wil jullie bemoedigen, aanmoedigen. Wees vastberaden om te bidden zonder te stoppen. Om te bidden zonder op te houden. Want Jezus heeft dat als raad gegeven voordat hij heen ging. Hij zei, blijf bidden zonder te stoppen. Wat is jouw situatie? Welke het ook mag zijn. Welke het ook zal zijn. Bid zonder te stoppen. Bid. Wees consistent in gebed. Mensen lagen ons bambira. En mujer nang i hombre nang jamais kohikuta compron. Su poderi autoritata. Als Jezus ons heeft laten zien, de autoriteit, de kracht, de macht dat er in gebed zit en zat. Waarom zijn wij niet aan het bidden zoals hij ons heeft geleerd? Zijn discipelen zeiden, Jezus leer ons te bidden net zoals de discipelen van Johannes. Vandaag hebben we de Heilige Geest van God in ons. Die met ons samen wil bidden. Waarom laat je toe dat jij niet in consistency aan het bidden bent? Deze man, Elias is een verhaal. Elias is een hele verhaal. Op een moment komt hij dat hij denkt, met een suniko kakera, dat hij de enige was die is blijven leven. En dan gaat hij in die grot en dan gebeurt er dit, dan gebeurt er dat. Mensen, iedereen kan benoemen wat ze willen. Wij hebben allemaal ons proces. Ik heb de mijne, je hebt de jouwe. Maar als wij snappen de kracht wat er in gebed zit. Laat niemand jou snoeren. Wees een arend. Wanneer je in een gemeente zit. Je weet tongentaal op jouw tong legt. Om in tongentaal te bidden. Omdat hij
heeft jou laten horen. Elias heeft al gehoord dat er een donderbos komt. Hij heeft al gehoord dat er een goede regenbui kwam. Hij heeft het al gehoord. Hij zag het niet. Niemand kon het zien. Tot 7 keer toe moest zijn dienstknecht in vorm van zeggen naar boven gaan om te zeggen, ga zien, ga zien. De Heer zal jou gebruiken om degenen die om jou heen zijn, die naast jou zijn, hun ogen te openen. Weet je waarom? Omdat sommige mensen gaan met je om, maar ze kunnen nog niet zien. Die horen dat wat jij hoort. Maar God zal zijn genade die over jouw leven zit, de ander daarmee gaan raken. De ander daarmee gaan motiveren. De anderen daarmee gaan laten zien. En hun geloof zal daardoor groter worden. Maar hoe zit het met mij en jouw geloof? Hoe zit het met ons consistency? Hoe zit het met ons persistentia? Doorzetting. Volhouden. Niet opgeven. Wat het ook is. Geef niet op. Als jij denkt, ik zit hier omdat ik dit of... Nee, laat me jou vertellen. Ik moet elke dag volhouden. Met een kosigi mira, su gloria. Ik blijf volhouden tot wanneer ik zijn glorie zie. Ieder van ons hier, jij hebt je momenten, je hebt je situaties. Maar ik wil jou meegeven. Geef niet op. Zelfs na een proces van wauw. Hij laat ons zien. Elias laat ons zien. Na een proces van wauw. Gloria a Dios. Halleluja. Dushambo. Maar ben je €1000. Hé, kata. Hey. Kom die moment dat je in je werk gaat. Want je denkt dat jij het enige bent. Maar ik wil je één ding bemoedigen en ik ga afsluiten. Geef niet op. Geef niet op. Want het wet van gebed is blijf bidden. Blijf pushen. Blijf aankloppen. Blijf. Si abo, klop naar mijn porta. Met de habri pabo. Als je bij mijn deur klopt, ik doe open voor je. Als je me roept, ik ga je antwoorden. Als je me zoekt, ik ga je mij laten vinden. Maar je moet durven in dat geheime kamer te gaan. Je moet durven terug naar het geheime plaats van gebed te gaan. Het is goed om frequent, consistency. Dat is het belangrijkste. 24/7 kunnen wij in gebed zijn. Ik kan met jou praten. En in mijn gedachten ben ik voor jou aan het bidden. Soms rij ik zie ambulance. Ik ga bidden voor diegene in die ambulance. Ik weet niet van jou. Soms hoor ik alleen sirenes. Ik begin al te bidden, want ik weet niet welke sirene het is. Is het ambulance, brandweer, whatever. Ik zend de engelen daar. Wat is jouw gebedsleven? Welke begrip heb jij in gebedsleven? Wat heb je begrepen van het gebed? Mensen, voor degenen die eventueel meer willen weten van de Bijbel. Je wil meer leren van de Bijbel. En je spreekt op je mens. Want ik ben nog niet met de Nederlandse taal begonnen. Dat komt wel. Maar nu voor degenen die papiermens spreken, zeggen van, ik wil ook me verdiepen in het meer van het woord. Of je zegt van, ik heb nog niet zoveel met het woord. Ik heb nog geen openbaring van het woord. Ik begrijp het woord nog niet. Ik nodig je uit. Stuur bij mijn messenger privé jouw telefoonnummer, jouw naam. Zeg tegen mij, ik wil deelnemen. Het is elke donderdag van 7 tot 9 via een programma Teams. Doe ik op dit moment Bijbelstudie in het papiermens. Wees vrij, wees welkom. Blijf niet zonder jezelf te voeden. Want het volk gaat niet meer ten onder door gebrek van kennis meer. Nu ga je door gebrek van eigen keuzes. Dat is het verschil nu. Want nu kunnen we de voorgangers niet meer de schuld geven. Want nu heb jij de Heilige Geest. En Hij is daar om jou alles te leren. Niks hoeft meer gescholen te blijven voor wij die de Heilige Geest hebben. Maar het is een choice. Which choice do you take? Welke keuze maak je? Ik herhaal het weer. Het is de tijd van perseverantia. Doorzetten. Volharden. Niet stoppen met bidden. Zolang je niet ziet dat wat je hebt gehoord. Je hebt het gehoord. Het is tijd dat je het gaat zien. Het is tijd dat de anderen gaat zien wat jij hebt gehoord, waarvoor je aan het bidden was. Ik verklaar dat waarvoor jij hebt gebeden, omdat je het al hebt gehoord, je zal samen met hun zien. Alleen wanneer je het ziet, zal je het ook net zo groot zien als jij het hebt gehoord. Ook al zullen zij het kleiner zien dan wat jij hebt aangegeven. Ik herhaal je weer. Vlieg. Wanneer het de aanvallen komt, wees als een arend. Vlieg zo hoog je kan. Vlieg zo hoog je kan.
Tot waar jij kan komen, dat hun niet kunnen komen. Want dan zullen ze vallen. En dan ook doodvallen. 2. Vraag ik hem dat jij hier kan zijn. Maar dat hij jou de visie, de zicht van die arend zal geven. Dat ook dat je niet in die kamer bent. Je bidt. Hij zal je in Curaçao, Sint Maarten, wherever je moet zijn. Hij zal je laten gaan. Met je ogen. Met zijn arendogen. Want hij wil dat jij daarover verklaart. Dat jij dat kan spreken. Dat jij kan zeggen. Dat jij kan doen. Want jij hebt het gehoord. Ten derde. Ik spreek uit dat wij vrouwen en mannen zullen zijn. Dat gaan leren scannen. Scannen. We gaan niet zomaar naar beneden meer met onze armen, oog, piek om te eten zomaar. We eten niet zomaar van alles. Stop het. Stop met alles te eten, alles aan te nemen, alles aan te grijpen. Ga naar beneden wanneer je het hebt gescand. Want de arend scan. Daar is mijn vis. Rakat. Daar is mijn slang. Of daar is de dit, daar is de dat. Hij scant het. Ik verklaar dat wij die ogen, die zicht van de arend zullen hebben. Dat wanneer we in dat kamer gaan. En dat de Heer ons ogen opent. Dat hij ons dat laat zien. Dat hij ons die ervaring zal geven. Dat wij niet meer zullen jagen. Maar dat wij naar boven zullen heffen. We zullen gaan vliegen. Vlieg zo hoog je moet. Scan. Kijk. Maak keuzes. De keuze is in onze handen. De Heilige Geest is er al. En hij wil ons alles leren. Ook dat wat we moeten loslaten. Dat wat we moeten vasthouden. Maar het is aan ons wat we ermee doen. Laten we vrouwen en mannen zijn. Dat wij weten wat het is volharden in gebed. Want Jezus zei. Stop niet met bidden. No stop die ora. Sigi perseverad in oración. Volhard in gebed. Ik herhaal. 25, 26 hebben wij nachtwak. Daar in Zoetermeer. Vrijdag ben je vanaf 10:30 welkom. Beginnen om 11 uur. En dan zaterdag beginnen we om 10 uur. Ben je vanaf 9:30 aan de harte welkom. Piep, piep. De adres is Kerkenbos 28 te Zoetermeer. Kerkenbos 28 te Zoetermeer. Je kan je aanmelden, want er is plek voor 35 mensen. 6 85 33 5485. Ik herhaal 06 85 33 5485. Prophet Chris Humble en ik, Pastor Franselise, verwachten jou met open armen. Denk eraan. Persevera. Volharding. Dat moeten we doen in gebed. En we zullen zien dat wat hij heeft te horen. Die ene gaat tot 7 keer toe. Pas ziet hij het in het klein. Maar jij zal het in het groot zien. Hou vast. Want wat hij jou geeft, is aan jou gegeven. Nobody can take it away from you. Stay blessed. Mwah, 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 mwah.